En als het goed is Raccoon onderweg? Of staan ze er al? Ik kan het eigenlijk bijna niet zien. Zijn ze er al? Ik zie nog niks. Ik ruik ook nog niks. Kijken. Ik ga eens even kijken. Ik ga eens even halen. Giel die loopt nu even de gang in. Ja, meestal zie je ook iets van beweging eromheen. Ja. Oh wacht, je ziet daar wat beelden van daar zijn ze. bewegende Backstage bandleden. is dat? Oh, dat is echt wel backstage. Dus ze zijn in beweging, dat is heel wat. Waar moeten we heen? Hebben ze daar nou al, wat hebben ze in hun hand? Een flesje champagne? Ja, dat mag ik toch leiden. Ja, Ja. gelukkig is het niet de Dat mag er ook wel andere even bij, toko, die Oosterpoort. Kom hier. Ja, ik kan me ook voorstellen dat er iets van beweging rondom deze mensen nu heen is. Dus zoek dan maar eens de weg. Gelukkig staat er niemand met een volle lap in hun gezicht ook. Dat is heel moeilijk lopen. En iedereen wil ze misschien even feliciteren. Ik ben ook wel benieuwd op welk moment zo'n band dan te horen krijgt van jullie hebben de popprijs. Ja. Wanneer weet je het? En krijgt dan één iemand het te horen, die moet het stilhouden. Exact. Ik weet nog bij Met Kiteman. Kiteman, die Ja. moest 60 mensen. Ja, die moest het stilhouden. Toen gingen ze in een tourbus, dachten ze dat ze gingen optreden in Duitsland. Dacht je naar slaghaling of zo? Ja, ineens sloeg hij niks af. Toen, wat gaan we nou doen? Volgens mij komen ze nou terug naar de buurt. Ik zie ze van de trap aflopen. Ja, daar komen ze. Ja, Ja. Even langs de 3FM studio. Heel goed, even zwaaien. Even zwaaien naar je vrienden. Ja, daar komen ze. Ja hoor. En echt een zegentocht wordt het zo, hè? Ze hebben ook een keer voor een andere route gekozen. Vind ik ook wel leuk. Ja, normaal komen ze op de tafel aan. Ik kijk. Maar ze lijkt toch een beetje de intocht van Sinterklaas. Komt hij al, komt hij niet? Ja hoor. Daar komen ze. Hier, Giel, goed zo, Giel. Sleur ze hier naartoe. Ik zal even inschikken, want het is wel 4 man wat er ineens Ja, zit. ga jij, zal ik gewoon ook even instinken? Of Als kom we jij iets van van aan maken, de andere kant? Ja. Hoppa. Ja, ze zijn er. goed gedaan, Ze Giel. gewonnen. Heel goed, maar jongen. Ik kon ze niet vinden. Ze waren Waar ben je ze nu en dan worden ze kwijt? weer gefeliciteerd. Jongens. Het is live televisie. Even door. Kom maar, precies. Heel goed. Hè? Nou, gefeliciteerd jongens. Totaal. We worden ook snel even ingehangen. Zo noemen we dat in televisieland. Ja, we horen Kom maar bij. Klank genoeg. Hoi, Annegien, hoi. Gefeliciteerd hè. Jezus, Bart, hoeveel fles heb je vast? Welke wil je? Dat was Welke een wil heel je? fijn optreden volgens mij. Ja, dat is leuk hè? Ja. Zag er goed uit, mooi lichtje erbij. Glad op de vloer alleen. Hoe zou dat komen? Ja, hoe zou dat komen? Ik knuffel even een beetje aan je. Onze grapbeeld. Welke is dat? Ja, er is nog meer. Die kreeg de volle lading. Ja. Maar ik zag Dennis, zag ik. Oh. Daar gaan we weer. Daar gaan we weer. Alsof er niks veranderd is. Gewoon hier. Jongen. Oh, zonde zeg. Nou, we hebben er nog We hebben er een. nog een flesje. Ja. Goed nieuws. Dat was opgerekend. Nee, maar scherpen brengen geluk, Giel. Kom. Ja, ik hoor. Zal ik deze maar heel laten? Oké, ik vroeg me net af, wanneer hoor je dit als band? Hoe lang van tevoren weet je, we hebben die popprijs te pakken? Hoe lang weten we het? 3. 1? Eind november. Dus toen jullie ons te begeleiden deden op de Oude Markt in Enschede, wisten jullie, jongens, tot januari. Ik heb nog een soort toespeling gemaakt. Ja, maar er stond de doodstraf op, man. Hij is nog nooit uitgelekt. Dus als hij nu zou uitlekken, dan was het Nee. niet gedaan. Dat was wel een leuke bak geweest. Hij is wel bijna uitgelekt volgens mij. Oh ja? Nou verklap ik wel iets. Laten we eerst even naar een ben nou film even kijken. benieuwd, waar dan? Ja, maar dan verklap ik iets wat er in het filmpje zit. Oké. Maar dan hebben we misschien pech gehad. Oh. Zullen we eerst naar het filmpje gaan kijken? Van toen we jullie hier naartoe gingen halen. Zullen we daar eerst naar kijken? De prijs van Nederland. Doorspelen. Verbouwd dit eerst en laatste keer een Nederlandstalig liedje. Veel bierkoppen hier. Je mag opschieten als je wil schieten. We hebben de popprijs gewonnen. Dat hebben we nog nooit eerder gehad. Dat is wel speciaal, ja. Ja, dat lijkt me weg. Wat maakt het speciaal? Een bierkop maakt het heel speciaal. Ik weet zeker dat ik een liedje of 10 in mijn petje kan vangen als ik het goed doe. Maar hoe hebben jullie het geheim weten te houden? Door tegen niemand te vertellen. Ja. Wat nog vrij lastig was overigens. Ja. Want er gingen een hoop mensen vissen natuurlijk. De ene na de andere sms en mail en bellen en dan te lopen ze van mij. Zie je dat? Zie je Groningen?
En dan was het echt lastig om, soms ging je hoezo? Weet je wel, dat was echt lastig. Dat ze mij in mijn dikke buik ongeveer zo groot op de voorkant van het blaadje vandaag hebben staan. Nee, mensen zijn heel benieuwd. Ja, dat bedoelde ik hoor. Dat was een beetje Bit of a Dead Giveaway. Dat boekje. Ik had toch best wel weggegeven een paar jaar geleden, zag ik. Je dikke buik. Ja, dus ja, ik wou zeggen, Nee, ik ben het meevallen. oh man. En daar komen jullie. Tja, uit het busje. En dan ga je erachterin, of achteruit, ja. Achteringang, allemaal stiekem op die buikieken. Stefan. Ja, het moet stiekem dan even. Maar dan... John, anders moest hij vast wel over mijn hoofd. Nee, dat gewoon inderdaad wat meer. Hé, en die paraplu's, wat was het met die paraplu's? Want die bierdouche, die moet je gewoon nemen, Bart. Ja, het was ook een soortje van een grapje, hè, die paraplu. We zouden hem openklappen en dat ging dus al mis, kijk. Hoppakee. Allemaal naar boven. Wat bedoel ik? Die scheidkwaliteit, wat is dat joh? Het bier vangen. Ja. Ja, de bedoeling was om een mooi plaatje te creëren met 5 debielen op het podium met een parapluutje bovenop. Liverpool Rain parapluutje. Mislukt. Die 5 debielen ging goed, maar dat hoedje ging niet helemaal lekker. Maar de rest ging wel goed, gelukkig. Ja, dat is geen goed, ja. Hoe voelt hij? Daar hebben we het beeldje van Theo Makai. Nog wat waar? Nee, ik til hem even niet op. En ik vond het zo leuk, Dennis, jij stond daar met die vette cheque van €10.000 dat bier op te vangen met een enorme dikke grijs. Ja, ik had eigenlijk balen van die paraplu. Dat werd een soort biervangding in plaats van een... Maar ik had zoiets van, ga stokstijf staan en kom maar op. Maar uiteindelijk, toen had ik die check en ik dacht dat ik er mooi mee terugkoppel. Hey, dit is een jaar geweest voor jullie van prijzen, kunnen we wel zeggen. Ja. Stefan, ik bedoel 3FM Awards, Edison. Ja, 3FM Awards, Edison, Gouden Harp en nu de popprijs. Dus het ching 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 zo allemaal af kunnen Jullie kunnen vinken. stoppen, jongens. Ja, het is gewoon belachelijk eigenlijk. Moet er nog wat bij? Wat zeg je? Moet er nog wat bij? Platina? Platina plaat, ja. Gouden single. Dan moet je stoppen, Steve. Ja, dan moet je een beetje stoppen, opschepperig nu. En jullie maar denken dat Love You More je hoogtepunt was. Nou, ja, dat was een hoogtepunt toen. We hebben altijd wel gedacht van dat gaan we nog wel een keertje toppen. Ja. Nou, jullie hebben net Ja, wel gedacht? gisteren bekendgemaakt dat er een derde verjaardagsconcert komt. Dus 2013 wordt ook een topjaar, dat kan niet anders. Ja, ik weet het niet. Ik hoop het. Zolang wij allemaal nog, het klinkt heel erg klef, maar zolang wij allemaal gewoon goed en gezond zijn, dan komt het allemaal goed. Absoluut. Want schrijven, dat kunnen we tot we doodvallen. De opvolger, want dit is een redelijk succesvol album gebleken, dat Liverpool Rain. Het volgende album, daar zijn we nu toch wel een beetje benieuwd naar. Want het een mooi Oceaan, tussendoortje. Eerst dikke even een hit. best-ofje, geloof ik, hè? Ja, we zijn nog lekker aan het schrijven, nog behoorlijk veel ook. En het wordt niet veel mooier dan dat we tot nu toe hebben gedaan. We zijn nog niet uitgegroeid. Ja, het spijt me. Ja, nee, ik vind als ik merk in die kietel, dan lach ik niet, hè. Dus, Maar wat gaan jullie verder nog? Wat gaat 2013 nog voor jaar worden? Jubileumconcerten, want jullie bestaan 15 jaar. Ja, dan drie grote shows geven in het land in het kader van het jubileum. We gaan best wel wat festivals doen, ook eigenlijk in hetzelfde kader van het jubileum. En dan Dat is niet zo heel denk ik dat we een zanger uit de band gaan zetten, want die is ondertussen niet meer te hard. Ja. Dank je, Bert. Ik zeg, zullen we Hebben even jullie alleen maar proosten? weggekopt of is er misschien toch nog wat? Ik heb nog een... Twee gevangen zijn. Cheerio, heren. Proost op jullie mooie prijs. Geniet ervan. En terecht. En helemaal terecht. Cheerio. En dan heb ik nog misschien een leuke tip voor jullie, als je nog ergens naartoe wil.